Ik zei van goedenavond. Daar was ik al. Nou hoef ik niet meer te komen, want ik ben er al. Dan zullen jullie misschien zeggen wie is dit en wat moet dit en wat zal dit. Je moet er niet zoveel vragen, want ik zal het je wel vertellen. Ik ben Sissi Siebres Maatje. Nou kennen jullie mij, maar jullie kennen mijn mandje niet. Dat is Siebren. En die is elke avond aan het dammen. En als er het wint, dan is er om 10 uur thuis. En als er het verliest, dan brengen ze hem om 12 uur thuis. Hij wordt meestal thuisgebracht. En daar zit ik hele avonden alleenig en dan maken ze graag eens uitgaan en praten over vroeger. Ik zei, nou kennen jullie mij, maar jullie kennen mijn mandje niet. Dat is Siebren, die is ontzettend klein van postuur. En Siebren en ik hebben voordat we trouwd zijn een verkering gehad. Maar ik moest hem iedere keer op het piekenhokje zetten om hem een tuutje te geven. Och, wat hek hem vaak heen en weer wipt. Want om eerlijk te wezen, ik mocht er wel over. Ik ben er gek op. Wij binnen ons jonge jaren ook eens een keer met vakantie geweest. Van Dokkum naar Beesterswaag met het tramke. En Siebren heeft de avond van tevoren bij ons geslapen. Apart. En toen wij ons de volgende morgen klaarmaakten, komen wij bij de Woudpoort in Dokkum en wij stappen de coupé binnen. En die conducteur gooit het portier dicht, maar dat ding spat de lijkenhut weer open. Ja. En mijn kleine Siebren zat maar te lachen en te geniezen. Hij had de grootste pret. Maar op het laatst werd die conducteur lulk. Hij werd onstuimig. Hij zei, meneer, er is niks te lachen en te geniezen. Er is een defect aan het portier. Oh ja, zegt Siebren, dat er een defect is, dat is wel mogelijk, maar dan bij jou en dan hier. Hij zei, nou hebt u nog steeds niet in de gaten waarom die deur iedere keer open gaat. Dat komt omdat ik mijn duim er iedere keer tussendoor. Siebren is spiekerhut. Hij is spijkerhard. Hij is laatst ook een keer bij ons uit de hanenbalken naar beneden kwakt. Oh, wat een kwak. En toen hij daar... En toen hij daar zo lag op de vloer van een schuur voor Pampers... Toen denk ik, maatje, daar mag dokter wel bij komen. Dokter kwam. En dokter zei, Siebren, Siebren, Siebren. En Siebren zei, dokter, dokter, dokter. En dokter zei, Siebren, deed het vallen ook zeer? Nee, zegt Siebren, dat vallen, dat viel wel wat met zijn, maar toen het ophield, toen was het minder. Ik zei, wij zitten met z'n beiden naar Beesterswaag en wij komen hier op de halte van Murmerwoude bij Café van der Weg en daar stapt een dame binnen in de coupé. En dat was een dame met boven de ogen een zwart streepje. En nog een zwart streepje. De wangen een flinke roze draaier. Om mijn mond was het vuurrood en om mijn ogen was het een stuk blauwsel. Het was vol in de coupé, maar mijn kleine Siebren is een heer en hij gaat overeind en hij zei, mevrouw, neemt u plaats op mijn plaats. Toen zei die dame, nee, ik wil niet zitten waar een boer zitten heeft. Siebren zei, dat hij gelijk een schilderij moet hangen. En onze tram zet zich wederom in beweging. En wij komen op een halte van Zwagebersteinde, op een Boppenwei. En in Zwagebersteinde, daar wonen mensen die lusten er wel een. Ja, 2. Maar 3 spuwen ook niet in.
Dat wist Sibren ook wel. En toen komt er een man bij ons in de KP. En die had zo'n rieten mandje bij zich. Zo'n korfje. Met een dekseltje. En daar stond op met zwarte letters. Schiedam Genever. Ah, denkt Sibren, daar heeft er weer een met een korfje vol. Maar die kerel gaat zitten krant lezen en in Van Wouden moesten we overstappen in de tram naar Drachten en laat die kerel weer bij ons in de KP komen. Hij gooide dat mandje in het bagagenet en gaat zitten krant lezen. Maar wij waren nog lang niet bij de stjonkfabriek in Burgum. Toen was die kerel al in een slaapcirkel. Sibren denkt, dat komt vanwege de hasjebasjes. Maar hij kijkt nog een keer naar het korfje en hij denkt, nou wou ik wel dat er door het denderen van de tram een kurk van die fles afdenderde, want dan had ik ook wat. Op hetzelfde moment dat hier dat gebeurde, uit de hoeken van het korfje begon het te druppen en Sibren eronder met zijn grote blij. Hij had het ene drupje naar het andere binnen en het smaakte ook nog wel, want hij smaakte nogal wat. Op het laatst begon het te stromen met een straaltje. En Sibren kon gewoon zijn mond open houden en laat maar lopen. Ja, alleen dat kleine knoppeltje hier ging op en neer vanwege de zelfgenoegzaamheid. Ja. Op een gegeven ogenblik had Sibren genoeg. Hij voelde nog niks, maar hij denkt, ik heb het nog een vlug ingenomen. En dat draaierige gevoel komt straks waar hij zei, meheer, gij moet ontwaken. Wat, zei de kerel, Sibren, zei het wakker worden. Kurk van een flessen. Het is zeker een jonge jenever. Nee, zei de kerel, er zit een jonge herdershond in. Sibren heeft er helemaal geen nadelige gevolgen van ondervonden. Maar ik zei tegen Sibren, jij gaat eerst de mond spoelen. Anders wil ik niet meer tot jou naderen. En mijn kleine Sibren heeft de mond gespoeld en ik ben wederom tot hem genaderd. Ach. Wij komen met z'n beiden in Beesterswaarde binnen, we uitstapten, we zijn direct de heide in scheppen. Wij zijn de heide ingeschoten. En daar in die heide van Beesterswaard hebben wij de hele dag van de natuur genoten. Er waren vlindertjes en bloemkes en veugeltjes en hoge bomen en mijn kleine Sibren waren er ook nog. Och, wat een brokje natuur. Wij hebben zo van de natuur genoten dat wij verzaten de tram. Ja, ik zei, dat heb je dan van de natuurgenieterij. Hij zei, geen nood. Ik zei, geen nood. Ik zei, wat moeten we nou? Hij zei, we gaan hier overnachten. Ja, maar ik zei, daar heb ik niet op gerekend. Hij zei, ik ook niet, maar dan hou ik mijn overhemd aan en jou je wonderdinges. Ja, ik zei, jongen, dat kan niet in de blote lucht. Hij zei, kom maar met, meid. Nou hebben we alle hoteltjes en restaurantjes en cafeetjes gehad in Beesterswaard. Er waren er toen 2. Hij komt in eerst en hij zei, meheer, kunnen Matje en ik hier ook overnachten vanwege de tramverzeterij door de natuurgenieterij? Toen zei die man, bent u gehuwd? Toen zei Sibren, nee, nog niet. Toen zei die man, dan gaat het. Nog niet. Ik zei, wat sneu. Hij zei, kom met. Wij gaan naar die andere. Hij zei, kunnen we hier overnachten? Toen zei die man, bent u gehuwd? Nee, zei Sibren. En toen zei die man tegen mijn kleine Sibren, bent u standvastig? en toen zei Sibren ja. Toen zei die man, dan zal het wel gaan, want we hebben nog een leegje mooi staan. En dan wist ik niet wat een leegje mooi was. Dat zijn gewoon 2 eenpersoonsledikanten die het middelste schuttingje gemeen hebben. Het heeft ook wel een voordeeltje, want je kunt elkaar dekens niet wegtrekken, want iedereen het persoonlijk bezit. Ik plofte links en Sibren plofte rechts. En toen wij daar zo lagen in de nacht van Beesterswaard, toen begon ik over de toekomst te jeuzelen. Over de meubeltjes en de vloerbedekking en de vitrage. Maar Sibren zei steeds langzamer ja. En toen ik ook nog begon over de kleur van de keuken uitzet,
Toen draait er heen met een skok om. Ik denk, jongen, er zit toch nog wat leven in, hoor. Hij zei, Matsje. En ik zei, Siebruin. Hij zei, Matsje, zullen we dat nou eens doen, al 25 jaar trouwd ben? Ik zei, jongen, ja. Hij zei, dan moest hij omdraaien die het uit horen. Wij binnen de volgende morgen opstaan. Ik links en hij rechts. Iedereen op zijn eigen kant. En toen we buiten kwamen, waaide het behoorlijk. Tegenwoordig noemen ze dat windkracht 8. En ik had vergeten om mijn hoedenspel door de knoedel te steken. Dat mijn hoedje waaide bij notaris Beukelsma voor de schutting. Ik zei, dat ding is fut. Dat zie je me nooit meer. Ik ben er blij om, want ik ben heel oud ding. Wij komen buiten en dan waait mijn hoedje bij notaris over de schutting. Ik denk, hoe moet het nou? Sieber zei, geen noodvanken. Hij gaat een paar stappen achteruit. Ik zei, wat zal dit, jongen? Hij zei, met naloop over die schutting. Ik zei, doe grote sukkel, kost vandaag niet eens over die strikplanken komen.